Stel ze eens even voor, Dario. Nou, mijn naam is Dario dan, maar ik moet beginnen bij mijn kinderen natuurlijk. Ik heb hier de jongste, Spasja. Dat is de middelste, Nigel. Mijn oudste dochter, Sherila. En mijn vrouw Rita. We hebben een kerstsingle opgenomen met z'n vijven, welke mijn vrouw heeft geschreven. En eigenlijk met een doel. Het is eigenlijk een gezin voor een gezin. Het is een meisje heet Sophie. Die proberen we te helpen om naar Amerika te gaan. Om daar op een bepaalde manier te helpen tegen kanker wat ze zwaar heeft. En dat is eigenlijk onze doelstelling. Hoe is het zo met je vader te zingen? Ja, wel leuk, ja. Ik sta natuurlijk dagelijks in het koor. Nee hoor, vreemd, maar wel leuk met z'n allen. En helemaal omdat het voor het goede doel is. Ja, zeker weten. Een leuke ervaring om mee te maken. Ja, en dan de oudste dochter. Hoe is het zo met de hele familie? Heel leuk, zeker weten. En helemaal voor een goed doel. Doe je het ook nog eens ergens voor? Zeker rond de feestdagen geeft toch iedereen een mooi en warm gevoel mee. Dit pakken ze mij nooit meer af natuurlijk. Ik bedoel, het is vastgelegd op plaat en dat neem ik mee tot in de treur des ouderdom, zeg ik altijd maar. Dus ja, het is voor mij een unieke gebeurtenis waar ik heel trots op ben. En ik moet ook eerlijk bekennen, ik was echt verbouwereerd hoe goed ze nog kunnen zingen ook. Want het klinkt als een klok. En je zal het zo meteen allemaal gaan horen. Dus ik ben echt heel trots op mijn kinderen en uiteraard op mijn vrouw. Mijn nieuwe album is net uit natuurlijk, dus ja, ik zit er wel aan te denken om voor het vervolgalbum, om toch wel eens weer te gaan denken om het met een van de kinderen wat te gaan doen. Absoluut.